Goeiedag iedereen. Ik ben terug op een andere locatie, ditmaal te Zaamslagveer. Dus Zaamslagveer ligt op een op 10 kilometer van Hulst. Dus even verder heb je dan het dorp Zaamslag. Het hangt af van Terneuzen en hier zijn er dus een 120-tal inwoners. Het is een buurtschap, dus ook wel nog interessant om dat even in beeld te brengen. Ja, hier aan de linkerkant heb je dus de N290, de verbindingsroute tussen Hulst en Terneuzen. Dus die loopt door Zaamslagveer en dan even verder heb je Zaamslag, dus dat je kan kiezen door het dorp Zaamslag of verder via de N290. Het is ook een keer leuk om dit hier in beeld te brengen. Ja, 120 inwoners, dus ook wel een redelijk klein woongebied. En terug de prachtige open velden, dan ook in de horizon de Westerschelde. Eerst en vooral een overzicht op de locatie van Zaamslagveer. Ja, dat is het feitelijk hier. Ja, vandaag is het wel iets bewolkt. Maar bon, het is altijd bijzonder aangenaam om toch wel even te gaan fietsen. Zo even mooi Zaamslagveer in beeld. Ja, op het gebied van mobiliteit hier is de eigen wagen en ook eventueel dus de lijn 10. Er is hier ook een halte. Dus de lijn 10 in de week een bus per uur richting Hulst of Terneuzen. Ook de volledige rust, dat is wel een feit hier. Ik zeg, als de wagens die voorbij komen, het is de wind en de vogels dat je hoort. Dus hier even de N290 nog in beeld. Dus hier dus de richting van Hulst. Dan heb je ook wel even verder de afslag voor Vogelwaarde. De linkerkant en dan ook de richting van Hengstdijk, Kloosterzande, Wallisoorde. En dus aan de rechterkant de richting van Hulst. Dus deze op eerst het eindpunt van de N290 en dan waar dat de locatie is van Tergolen, ga je naar rechts richting Hulst. Ja, en deze locatie dus, als je rechtdoor gaat, kan je dus met je fiets ook richting van Axel. Dan ga ik terug even de richting nu in beeld brengen van Terneuzen. Dus de Westerschelde op de horizon en richting Terneuzen.
Dus ja, een buurtschap die ja, volledig afzonderlijk gelegen is hier. Ik zeg ook bijzonder aangenaam met de fiets als je zo langs de dergelijke locaties komt. Ja, dus wie dat met de fiets gaat naar Terneuzen komt automatisch langs de Zaamslagveer en dus ook Zaamslag zelf. Zaamslagdorp had ik al diverse maal in beeld gebracht met de drone. Dus je kunt ook verschillende video's vinden op mijn profiel over Zaamslag zelf. En ook over de Torenberg, interessante toeristische locaties. Dat is ook nog interessant hier, dus als je dus uit Zaamslagveer komt, zie je dus de N290 die naar rechts draait. Dus die gaat feitelijk even naar rechts en dan terug naar links, dus die gaat niet door Zaamslag. Maar je kan dus wel afslaan en dus even, ook met de wagen natuurlijk, door Zaamslagdorp gaan. Maar met de fiets automatisch ga je dus rechtdoor. Hier nog even mooi de N290 in beeld. En dan kunt u ook al zien aan de linkerkant, ja, het dorp Zaamslag al. Hier ook de wegmarkering. Ja, dat is de richting van ook voor Middelburg en Goes, want je moet dan via de Westerschelde-tunnel in Terneuzen zelf. Het is een enorm rustige locatie hier, ongelooflijk. Ja, ik spreek dan wel even over buiten de N290. Je hebt hier die wandelpaden. Zie je, dat is de route hier. Als je dus afslaat aan de N290, ben je dus direct hier voor Zaamslagdorp even verder. En dan opnieuw, dus hier in beeld, de hoofdroute van de N290. En dan hier terug de aansluiting. Fietsers, auto's. Dus het fietspad Terneuzen-Hulst, dus hier, en dan aan Tergolen heb je dus de keuze via het dorp Tergolen of een stuk door de polders en dan verder terug het fietspad richting Hulst. Hier hebben we nog een leuk beeld ook van mensen met de fiets. Dus via Zaamslagdorp.
nog mooi in beeld. Die komen eraan, dus rechtstreeks door Zaamslagdorp, de route. Zo, beste mensen, was die hier even de locatie van Zaamslagveer. Ik zeg, wie graag met de fiets zich verplaatst, heeft hier alle mogelijkheden. Ik zeg, absoluut de locatie. Zo, tijd om te landen. En dat natuurlijk aan de markering Zaamslagveer. Zo, beste mensen, tot de volgende keer voor meer ontspannende locaties hier te Zeeland. Tot later.